Vandaag ga ik langs bij mijn grootste liefde, het kassameisje van de supermarkt. Ze is pas 16 jaar, maar het maakt niet uit. Elke dag als ik mijn boodschappen kom doen, lacht ze zo lief naar me. Ik weet daarom zeker dat ze ook van mij houdt. Ze kent me nog niet, maar ze is openbaar zichtbaar. Daar heeft ze zelf voor gekozen. Ik heb dus het volste recht om naar haar huis te gaan. Nee, natuurlijk ga ik dat niet doen. Dat is achterlijk, dat is gestoord gedrag. Iedereen kan begrijpen waarom het onacceptabel is. Toch is het op YouTube aan de orde van de dag. Ik heb al vaker laten zien dat YouTubers worden beschouwd als vogelvrij. Ze krijgen te maken met pesten, haten en bedreigingen. Ook worden ze ongewenst aangesproken en gaan mensen zelfs naar hun huis toe. Het lijkt erop dat mensen al hun verstand verliezen als ze iemand op YouTube zien. Blijkbaar is het nodig ze uit te leggen waarom ze geen contact mogen zoeken met iemand die bekend is op het internet. Mensen gedragen zich niet altijd hetzelfde. In het dagelijks leven spelen we verschillende rollen. Dat doen we omdat het de sociale interactie makkelijker maakt. Mensen dat van ons verwachten en er eisen worden gesteld aan gedrag. Van het kassameisje, de conducteur en de leraar weten we precies wat ze doen en wat er van ons verwacht wordt. Wel zo makkelijk. Bij het kassameisje is het toegestaan om je boodschappen op de band te zetten, te betalen en de spullen mee te nemen. Het is niet toegestaan om negatieve dingen te zeggen, hele discussies te voeren of commentaar te leveren op haar uiterlijk. Het is verboden en zelfs strafbaar om haar buiten aan te spreken en thuis lastig te vallen. Dat moet iedereen toch kunnen begrijpen. Op YouTube is dat niet anders. Je mag de video's bekijken via de website van YouTube, meer niet. Eventueel kan je een normale reactie plaatsen, maar je hebt geen enkel recht op contact terug. Het is niet toegestaan om op andere manieren contact te zoeken. Het is strafbaar om een YouTuber lastig te vallen. Het is belachelijk dat ik dit moet vertellen. Iedereen weet dit. Het klinkt allemaal zo logisch. Het is een open deur, maar toch begrijpen een heleboel mensen het niet. Zij gaan veel verder dan het alleen maar kijken naar video's. Het begint al met negatieve reacties die eventueel worden opgeleukt met allerlei scheldkanonades. Je moet begrijpen dat elke reactie tijd kost. Of ik er nou aandachtig naar kijk, het geautomatiseerd in mijn spambox laat belanden of het meteen verwijder, je blijft er mee bezig. Gelukkig zorgen positieve reacties van leuke mensen voor energie, maar negatieve reacties zijn waardeloos. Ze benadelen daarmee ook de mensen die wel normaal kunnen doen. Nemen wij even weer het voorbeeld van het kassameisje. Als iedereen gewoon de spullen op de band legt en simpelweg betaalt, dan is er niks aan de hand. Dan kan het kassameisje heel veel mensen helpen. Maar als er mensen vervelende discussies gaan voeren, gaan lopen schelden en andere dingen gaan lopen doen die onacceptabel zijn, dan moet het kassameisje daar wat mee. Natuurlijk kan ze de bewaking en de politie bellen, maar terwijl ze dat aan het doen is, kan ze andere mensen niet helpen. Op YouTube gaat dat precies zo. Als er veel haters zijn, dan kunnen mensen die wel normaal kunnen reageren, helaas geen reactie meer krijgen. Met 100 man een klein meisje omsingelen, haar helemaal verrot schelden en als ze protesteert een camera in haar gezicht duwen en eisen dat zij haar excuses aanbiedt en schuld bekent. Flik je dat op straat, dan ben je rijp voor de gevangenis en het gesticht. Er is ook geen enkel kind dat zomaar een kroeg binnenstapt en alle volwassen mannen daar pedofielen noemt. Maar op sociale media vinden veel mensen dat normaal. Idioten die een ander lastigvallen en dan nog meer contact eisen om het zogenaamd op te lossen. Nee, laat mensen gewoon met rust. Het wordt nog erger als mensen hun idiote gedrag op YouTube meenemen naar het privéleven van de YouTuber. We hebben allemaal wel gehoord over Enzo Knol en Stuk TV. Je denkt veilig in je eigen huis in bed te liggen en opeens zie je 30 man in je tuin een feest vieren en op je ramen bonken. We hebben ook wel gehoord van Dutch Super die regelmatig vertelt hoe hij wordt aangevallen op straat en hoe mensen bij zijn huis staan te schreeuwen. Zelf merk ik het ook steeds vaker, vooral als ik buiten een opname wil maken. Kom ik in het park, dan gaan mensen zich ermee bemoeien. Film ik in een winkel waar ze mij ook filmen met tientallen camera's, dan worden medewerkers agressief. Film ik op de openbare weg waar tientallen pubers en toeristen foto's maken, dan komen ze net tegen mij zeuren. Laatst werd ik geconfronteerd met een agressieve Turk die zogenaamd dacht dat ik zijn huis, vrouw en kinderen aan het filmen was. Altijd maar smoesjes zoeken om iemand ongewenst te benaderen. Daar zou nou eens een flinke celstraf op moeten staan. Voel je vooral niet aangesproken als je wel normaal kan reageren. Voor echte fans doen YouTubers heel veel. Maar als fan hoor je ook te weten wanneer je te ver gaat. Het is niet de bedoeling dat je mensen thuis gaat opzoeken, met hele groepen achter ze aan gaat lopen op straat of ze negatief gaat benaderen. Luister ook altijd goed wat je idool over dit onderwerp te zeggen heeft. Contact met kijkers is geweldig, maar het moet wel leuk blijven. Ik denk dat veel mensen het zich niet bewust realiseren dat ze naar een kopie van een videobestand aan het kijken zijn. Een opname die in principe altijd voor je klaar staat, wat je intenties ook zijn. Of je hier nou komt voor de entertainment, iets wilt leren of verliefd bent, in principe kan je 24 uur per dag mijn beeld op je beeldscherm toveren. De servers van YouTube zijn in staat om dat voor miljoenen mensen te doen. Maar ik, als fysiek persoon, heb die mogelijkheden natuurlijk niet. Mijn tijd, energie en mogelijkheden zijn beperkt. Dat zijn fysieke beperkingen.
Ik probeer wel zoveel mogelijk te reageren op positieve reacties van leuke mensen. En soms komt er zelfs meer contact uit voort. Heel veel YouTubers zijn met elkaar bevriend geraakt. Maar dat geeft anderen nog niet het recht om mij ongewenst te benaderen. Zeker niet als hun intenties negatief en slecht zijn.